Een bijzonder stalletje vandaag hier op de bloemenmarkt op het Amstelveld. Hier staan bloemen voor Amsterdammers die het gisteren moeilijk hadden tijdens Moederdag. Voor moeders en vrouwen met een deuk of een gebroken hart. De stal is een initiatief van actrice Tjitske Reidinga. De laatste jaren ergerde ik me wel heel erg aan het hele commerciële van Moederdag. Terwijl ik ook weet van vriendinnen hoe afschuwelijk het is om je kind te verliezen. Zit je helemaal niet aan parfum te denken of een lekker tijdschrift, dan wil je gewoon vastgehouden worden, getroost worden. En bloemen kunnen daarbij helpen, weet Tjitske. Zelf verkoopt ze al jaren elke maandag bloemen op de markt. Door bloemen krijg je contact met mensen. Ik bedoel, het is nu zo in deze tijd, alles is geautomatiseerd. Dus mensen die iets voor je maken, daar heb je contact mee. Je vraagt wat ze willen, wat voor kleuren ze mooi vinden, waarvoor het is. Soms voor een bruiloft, voor iemand die verliefd is, voor iemand die begraven wordt. Je maakt voor om heel veel redenen boeketten. En om die boeketten zit altijd een verhaal. Zou dit dan ook een officiële dag mogen worden? Nou, dag na Moederdag? Nou, misschien wel. Misschien wel, maar dat is gewoon voor nu eenmalig. En gewoon een klein gebaar van liefde.